De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd stond Johannes daar met 2 van zijn leerlingen. Hij richtte het oog op Jezus die voorbij ging en sprak, zie het lam Gods. De 2 leerlingen die hoorden hem dat zeggen en gingen Jezus achterna. Jezus keerde zich om en toen hij zag dat ze hem volgden, vroeg hij hun, wat verlangt gij? Ze zeiden tot hem, Rabbi, vertaald betekent dit meester, waar houdt gij u op? Hij zei hun, gaat mee om het te zien. Daarop gingen zij mee en zagen waar hij zich ophield. Die dag bleven ze bij hem. Het was ongeveer het 10e uur. Andreas, de broer van Simon Petrus, was een van die 2 die het gezegde van Johannes hadden gehoord en Jezus achterna waren gegaan. De eerste die hij ontmoette was zijn broer Simon, tot wie hij zei, we hebben de Messias, dat vertaald betekent de gezalfde, gevonden. En hij bracht hem bij Jezus. Jezus zag hem aan en zeide, gij zijt Simon, de zoon van Johannes. Gij zult Kefas genoemd worden. Dat betekent rots. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Onze tijd is de tijd van de communicatiemiddelen. Het kost ons tegenwoordig amper nog tijd, moeite om contacten te leggen met mensen. Mensen die ver van ons verwijderd zijn. Draagbare telefoons, zelfs in de auto of de jas, antwoordapparaten en het internet worden steeds meer een gewoon onderdeel van ons dagelijks leven. Het zal niet lang meer duren en je kunt geen smoesje meer bedenken voor het feit dat je even niet te bereiken was. Kortom, het wordt steeds gemakkelijker om met elkaar te communiceren en boodschappen door te geven. Ook een vreemde taal wordt steeds minder tot een probleem. Niet alleen leren vrijwel alle kinderen tegenwoordig Engels, ook de techniek staat niet stil om het handicap van een vreemde taal weg te nemen. Ondanks deze rijkdom aan communicatiemiddelen komen er toch nog heel wat communicatiestoornissen voor. En nu denk ik niet zozeer aan een fout van de techniek. Nee, ik bedoel veel eer het probleem dat wij mensen elkaar toch niet verstaan. Hoeveel conflicten en ruzies worden niet veroorzaakt door communicatiestoornissen, omdat wij mensen niet echt naar elkaar luisteren. Luisteren naar elkaar, openstaan voor de ander. Dat is ook het thema van deze zondag. Luisteren naar de ander om hem of haar ook werkelijk te leren kennen. Luisteren om tot een werkelijk contact te komen. Samuel wordt tot 3 keer toegeroepen en 3 keer ontvangt hij de boodschap verkeerd op. Hij meent tot 3 keer toe dat het de priester Eli is die hem roept. En zonder de hulp van Eli had Samuel misschien nooit de diepe betekenis en de rijkdom van Gods stem leren kennen. Dit gebeurt ook in het leven van de kerk. Hoeveel mensen blijven niet aan de buitenkant staan? Hoeveel staren zich niet blind op onbelangrijke details? Men hoort de boodschap wel, maar tegelijkertijd luistert men niet. In het evangelie van Johannes van vandaag zijn ook meerdere voorbeelden te vinden. Johannes was een groot meester met vele leerlingen, waaronder Andreas, de broer van Simon Petrus. Vandaag wijst hun leraar Johannes naar een onbekende man en zegt, zie het lam Gods. En in het begin stonden de leerlingen helemaal niet zo open voor deze woorden. Ergens anders in het evangelie kunnen we immers lezen hoe die leerlingen zich bij Johannes over Jezus beklagen. Die Jezus, zo zeggen ze dan, neemt jou al je leerlingen af. Johannes echter blijft bij zijn gezegde. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. De leerlingen openen zich nu voor die boodschap. Sterker nog, zij gaan die nieuwe leraar Jezus achterna.
Ze zeggen, meester, waar houdt gij u op? En Jezus zegt dan, gaat mee om het te zien. Communicatiemiddelen. Ze hebben het voordeel dat ze ons veel gemakkelijker met elkaar in contact brengen. Enkele luttele seconden en je hebt iemand anders aan de lijn. Ook al woont hij aan de andere kant van de wereld. Contacten worden snel gemaakt, maar ook even snel weer afgebroken. Een korte groet en je bent weer alleen. Je hebt die ander vaak niet eens gezien. We maken tegenwoordig snel contact, maar zijn het ook echte contacten? We horen de ander, maar luisteren we ook echt naar hem of haar? Is het horen zonder echt naar de anderen te luisteren niet de bron van veel misverstanden? Sterker nog, zijn we ondanks alle techniek niet veel meer contactarm geworden? Hierop wil ik in deze preek geen antwoord geven. Eén ding mag duidelijk zijn. Echt contact brengt verdieping. Echt luisteren brengt tot elkaar. De leerlingen, aldus het evangelie, gingen met Jezus mee en bleven de hele dag bij hem. Zo horen we dat vandaag. En die hele dag besteed aan Jezus alleen legde hun geen windeieren. Andreas is vol van de nieuwe meester. Een nieuwe leer met gezag. Zo zullen het spoedig de evangelisten op papier zetten. En Andreas is zo enthousiast dat hij zijn broer onmiddellijk op de hoogte brengt. Daartoe had hij misschien graag onze telefoon of mobiel gebruikt. We hebben de Messias, dat betekent de gezalfde, gevonden. We leven in de tijd van de moderne communicatiemiddelen en we mogen er gerust de vruchten van plukken. Christus wil ook een communicatiemiddel zijn en wel naar God toe. Hij werkt echter niet zozeer met de techniek van de snelheid, maar met de kracht van een luisterend hart. Mogen hij ook in onze dagen het middel, of zoals hij het zelf zegt, de weg zijn, waardoor velen tot God mogen gaan. Het is een kwestie van goed luisteren. Dan zullen wij door zijn boodschap komen tot de vreugde van de boodschapper. Amen.